laatste pointavond. Ten uur vanavond, ons dameschade, de rood van 11 en zien in als tussenwoordheid Stadsprins Tom de tweede met zijn adjudanten. En natuurlijk ook zijn chauffeur, Jos Hermans, links helemaal neven hem steekt. Maar je hebt hem al op een foto kunnen zien in een van de hoes en hoesgezetjes van deze regio. Ook een van de getroffenen van de watersnood. En ik wil ook even aan het begin van deze avond erop wijzen dat hier in de foyer nog steeds de grote bussen staan, waar als je het nog niet gedaan zult hebben en je werd niet een van de slachtoffers, het zeer op prijs werd gesteld als je door een bijdrage aan dood voor de mensen die echt een geleden hebben onder de watersnood. De NUL heeft dat deze week al gedaan door een aantal mensen hier uit te nodigen en die hebben zich kostelijk geamuseerd. Verheite vanavond ook van harte welkom. Verheite ook een paar speciale gasten welkom en dat is in de eerste plaats de familie van de prins met, mogen ik zeggen, de koningin moeder. Dat zag ik ook altijd tegen mijn moeder toen ik prins was. We zijn blij dat we eure zoon als stadsprins hebben, zo'n enthousiaste prins hebben voor een jaren niet gehad en we zijn er trots op dat hij prins van de NUL is. We hebben onder de gasten ook Henriette Jansen. Zij is lid van het Strauss-orkest van André Rieu en ook van het Maastrichtse Salon-orkest. Maar zij komt vanavond luisteren naar wie de symfonie van Remunt speelt. Ook Geer van harte welkom. En dan met zijn voorbij het orkest wat vanavond in de bak zit. En dat is plezier dat in al die jaren dat we hier spelen nog nooit zo'n groot orkest in de bak hebben gehad. Meer dan 50 man, meer dan 40 man, tussen de 40 en de 50, de omvang wisselt een heel klein beetje. En ze hebben ons vanavond binnen geblazen, gestreken en getromd. De Remuntse Symfonie onder leiding van Jan Vossen. En nu het leeg aangeeft, zie ik dat er sommige mensen nog op de trappen moeten zitten. Maar ik zie op sommige plekken ook nog vrijplaatsen. Als je naar elkaar toe wilt schuiven en die vrijplaatsen wilt opvullen, dan kan het de minste aan de zijkantje er nog bij. Want er zijn voor vanavond precies 644 kaarten verkocht. Meer kunnen er niet in. Hier gaat vanavond kijken naar een buikspeel. Wat dat is, wil ik nog allemaal uitgelachen. De AIDA werd oorspronkelijk geschreven voor de opening van het Suezkanaal. Overigens kwam er een half jaar na de opening verder en werden de onheid in Cairo, zoals Duits werd gedacht, maar in Milaan als eerste opgevoerd. En nu hebben Ton Speetjes en Bibi Bierbaum er een Remuntse eigentijdse versie van gemaakt. Als we van tevoren hadden geweten dat de Mazers zo in de wijk hadden gelegen, dan hadden we misschien niet in speel gebracht wat aan de Niel lag. Alhoewel een buikspeel misschien op dit moment best op zijn plaats is. Giuseppe Verdi of Jozef Kroon, zoals hij in het Remunt zal heten, zal zich misschien in zijn graaf omdraaien. Maar zeer veel vind je dat die twee er een schitterend speel van hebben gemaakt. Hoe gierig vanavond met mogen amuseren en hoeveel van overtuigd zijn dat je dat ook zal doen. En daarom wensen we weer Geer van de NUL veel plezier met de AIDA van de NUL. Het is de laatste voorstelling. Nee? De laatste voorstelling is natuurlijk voor iedereen niet zo leuk dat het afgelopen is, maar we beginnen ook het volgende jaar weer opnieuw, dus dat gaat gebeuren. Ja? En Don en ik hebben besloten, als de Uros wilt hebben, dat we het nog een jaar willen doen. Toch niet, ja, maar ik kan ook wel even de steek laten, wie er zo wel spelen zien. Ja. Of niet, dan nee. Dus we beginnen een paar dingen. Laatste voorstelling. En nu zeg ik nog een keer, niet vrijwillig.
Je kunt alleen maar vrijwillig gaan doen en de boel te gaan smeren en dan wil een kapotte voorstelling. Hij die we ze steeds gehad hebben, komt niet, gaat erbij maken wat niet nodig is. Ja, speelt sec een rol wie ze is gegaan, dan is het perfect, er hoeft niet meer bij je. We doen allemaal met en hoeft niet 1 of 2 of 3 extra op te vallen. Doe dat niet, het is niet leuk. Niet collegiaal, punt 1. En punt 2, we spelen samen de avond. De ene een grote rol heeft, of een kleine rol heeft, maakt niet zo uit, want de grote kan niet zonder de kleine. En de kleine kan alleen maar beter maken voor de grote. Ja? Ja, dat hele mooi met de repsen niet. Oh, is drie. Wat ik even wil zeggen is het volgende. Hij of teksten wie we dat afgesproken hebben, laat hij zelf goed lachen als er lacht. Je gaat dan door. En dan heb ik een heel verheugende mededeling. Gisteravond heeft een artiest voor ons in de zaal gezeten, waar een beetje problemen heeft gehad. En dat heeft voor in de zaal gezeten. Je kent hem al, Tony Rome. Tony Rome dat zegt, ik heb schitterend wat een schoon speel. Dit extra dames en heren, dus 5 minuten vooraanvang, 5 minuten vooraanvang. Hij heeft gezegd, het was een schitterende voorstelling. En ik ben nu uit het dal, door de ucht te gaan kijken, naar uw spel te gaan kijken, zitten, gewoon een keer ook vastlopen vieren. Is dat een compliment? Kom je tegen mij, en dan volgende jaar, hoe ga ik dan weer mee doen? Ik zeg, ja. Ja. Dus je hebt mensen gewoon hoe de dal gaat. Hou je van dat op een helemaal zak, druk, niet te gaan spelen. Ja. Weet je door de teksten we doen, kom op die op, kalmen in de coulissen, door de tekst rustig aan. Ministers, je hebt een heel zwaar taak, want je moet de zaal uit en dal rieten. Je moet hem helemaal droed rieten, daar begint je al met, door de enthousiaste, dat wordt heel enthousiast genomen. Maar nou slapen ze in de zaal, is elite, wat er zit. Maken ze wakker. Ja? Ik ben op donderdag, dat volkje, dat is het gewone volk, waarom dat we de elite en die zal weer wakker maken. De uur, die ruimt en die maken we dadelijk wakker. Ja? Hier gaat raar en speelt dat stuk. En ik weet dat je het kind vanavond maakt voor een sublieme uitvoering. Ja, we hebben een sec aan de regels die er zijn. John Weermans is dit nog niet. John, tegen die poer aan, tussen die palmen in, dat de mensen door kunnen kijken, want die hebben het dan moeilijk in de kaartje. Maar jongens, toi, toi, toi! En bedankt voor alle medewerking.
eigen trappen hier in de opmaken. Je nog niks met het leven tot al heeft. Dit allemaal nog stop. 7. Nou, dat zit er ook lekker terug, goed, die. Nee, weer kwalijk. Kijk, dat zit, dan zal ik me spontaan in de dier in de box willen gaan boeren. Jongen. Moet ik hier nu zelf die stemming komen brengen, ja? Maar. Nou zal ik tot een ene zingen. Alleen. Hé. En pak ze maar beet, zei tante, geet ze bellen voor jou. Ook al knijp je allebei me. Ja, toen hebben ze me in de tekst gesteken. Jong. Mooie jongens. Oh, tegen de wacht niet, hè? Als ik het niet dacht. We zijn eindelijk, Schalenveger. Dat we dus op het hoestels komen. Dat we nog eens even samen even die nieuwkosten wandelen. Nu bedoelt ik niet zo, o Aida, mijn geliefde Ethiopische slavin. Toestel ik mij maar veel zin nog niet getrouwd. Hé, kijk eens maar dat ik heb metgebracht heb. Is dat alles? Een bierglas met gapiesbloemen erin, hè? Volgens mij zie je niet van bloemen Pietje, maar van de naaie kerkhof. Nee, niks ervan, hè. Die heeft deze jong. Ik meen de Pink heeft die zelf van zijn eigen die schrappels gekocht. Hier, alsjeblieft. En jij alsjeblieft moet met zingen. Als toen dat mooi naar huis, rukt die juist weer in een kroeg wassen en gewoon zijn. Nou, wacht nu eens even, o mijn geliefde Ethiopische slavin. Ik kom wel even naar boven. Ik heb dit nog dat vet gebracht. Lief, doe maar fijn dan. Ik kom wel om lief. Oh. Nou ja, dat ook nog in wat kan. Maar waarom richting als ze voor die trouw afkomt? Want het breekt ze die halfwege neer dadelijk weer, als ze mijn kopje verloren. Mooi wel net. Oh, daar is het. Ja. Met de spaarkas naar de Hanne Alt. Net alsof het te geïnteresseerd wie weer gemaakt werd. Trouwens, Germansluger zijn allemaal hetzelfde. Als je maar van die piramide afkent. Nu rustig, mijn geliefde Ethiopische slavin. Luister, straks werd de familie Arafat nog wakker. En toen werd wie hitsig dat de kleine jasserkind werden. Zeg, Nassie. Ja. Wat zie ik toch? Wat hebt u voor een belachelijk scheel komen? 7 in één slag? Ja, gewonnen met buizen. Ik kon eens inzicht daar, kon ik 7 glazen bier achtereen moet drinken zonder te rupsen. De tweede was Huub van de Kamelen Slechter. En derde was, och wacht hier, ik heb niet nog het mitgebracht. Een doos glazen van de Noedzak. Doe stomkoe van een werken! Wat moet ik met die rotzooi? We hebben 2,5 uur. Dan zijn we dood. Dit is een buikspel. Hier werd goud niet gelachen. Ja, dames en heren, we hebben allemaal goed gehoord. Als je had willen lachen, dan had je afgelopen weekend van de goede spelers van de gehad. Nee, dit is een echte, serieuze, Ruudse opera over 2 geliefden. De Ethiopische slavin Aida, gespeeld door Marjan Beurt. En de Egyptische legeraanvoerder Nassi Rames, gespeeld door Den van Vossen. Om precies te zijn Rob van Vossen, Jan van Vossen, die zit in de bak, die dirigeert de symfonie, en de lange van Vossen, het kulp is het vast. Verder stonden nog met de bekendste Belg van de Muun, Roger Brabants. Hij speelt de farao en zijn trompetter is Chris Oller. De farao heeft
gespeeld door de centerfold van de boulevard. Marijn, kom op! Marijn doet al het goede werk over aan zijn twee slavinnen, Mirjam Jordens en Mariette Koenen. Marcel de van Winkes speelt de koning van Ethiopië. Hij laat zijn afzien. Aida is zijn dochter. Maar dat Aida het me goed gevallen is, heeft het twee maagden van alles. Resinene Manja Komans. Dreke Peters, die speelt natuurlijk ook weer met. Hij is de pastoor van de grote kerk van Cairo. En Guuske Smeets is in de mesdeler. En dan loopt het vol klassieke muziek. En we beginnen met Psalm 11, de Nuul gaat naar de opera.
zelfs gevonden voor die kameel, man. Helemaal klaar met dat beest op de stad geschoten, man. Nergens plaats, man. Lauwe. Maar let's hoe het die veld, baby. Wie die van Tatjana? Hij die van Soenja, ach met de kans. Voor met jezelf. Dat is toen geen parkeerplaats kost, vind je, hè? Het is heel eenvoudig. Laat vandaag best een keer goed hoe beter taak. Zo, en het een van de heren nog net de vragen betreffend de notulen van de vorige vergadering, nee? Ja, ik doe het orde. Op de vorige vergadering zet de toet aan inkomsten op over de kwaliteit van die nu slaven in de bazaar van Mustafa. Ja. Nou, ik nog dus heer, zoek me in de knappe slaappoort waar mensen wie ik toeskwam. Der niet de water, der had met de muziek, der oet nog de neer. Met de slaap moesten naar de kwikfit gaan. Heer het Soenja. Heren, ik heb ook nog een serieus klap. Er kwamen mij glanzen naar hangen hier in persen langs de deur. Nou, ik heb me zo'n ding gekocht. Meen je nou werkelijk dat het een beetje vlug? Ja, hé, maar zo'n tapijtje, hè? Dat heb ik nu ook gekocht. En dat van mij, dat vlug. Ik heb geen klagen. Sterker nog, een zakenrelatie voor mij, de eerste met op zakenreis naar het Verre Oosten. Met een persje. Dat had al een truc moeten zijn. Zeker in Singapore blijf hangen. Maak plaats. We bouwen onze farao trouw. Toen ik net zei, met die vrouw met wandelaars ongeraakte niet op, maar we willen nog een stukje groen kopen voor een premie uitpyramide met een open keuken en een berging voor 3 kamelenvoeren. Toen leefde er in één keer een hele hoop vreemde buren. Oh, hoe inderdaad geboren varen overbouwen. Met de bouwen erop! Kan je het op de kop? Het bleke idioten gezien. En ze hadden minstens Egyptische grond ingebied. En ze waren lieden aan het trekken. En kolen aan het boeren. Oh, hoe inderdaad geboren varen overbouwen. Met de bouwen erop! Kan je het op de kop? En toen is toch even van zout. Toen kwam in één keer zo'n zwarte niets naar me toe met een rood kartunsje en joeg me van het verder. Ik leef nog! Hi-ha! Hondenleef! Oh! Dat was ik niets van hem. Dit leuk om vergelding! Hoe ging er daar gewoon verder horen, met de wapen erop! Kan je het op de kop? Farao behalve de hele met de wapen erop! Kan je het op de kop? De wereld komt de wies heeft geschoten. Dat keer
Zeker weer, farao Rabauber. Met Rabauber erop! Kansigert op de kop, daar gaan. Samen, dit beetje, dat heer van onze pap, de grote farao Ramenas III. Met Ramenas III! Kansigert aan de Sigri. Geleerd hebben. En het hier geleerd van Zinepap, de grote farao, Steekbeer de zesde. Het Steekbeer 6! Kansigert aan de 6. Wie? Het zingt niet zo. En wat doen we met Sukarno als die komt? En wat doen we met Sukarno als die komt? En we hakken hem met mondjes, hakken met mondjes als die komt. En wat doen we met Sukarno als die komt? En wat doen we met Sukarno als die komt? En we hakken hem met mondjes, we hakken hem met mondjes, we hakken hem met mondjes als die komt. En we... Heer, verkloren de oorlog aan Anne. Papi, zie je niks aan mij? Nou, Maggie, du bist nog altijd even knap als vroeger. Oh papi, maar dat weet ik al lang. Nee, uit nou eens te goed. Ik heb wat niets aan. Oh, nu zeg ik het. Ik heb zich van die panties gekocht met van die figuurtjes op. Maar nee, huikelaars. Ik heb daaruit geen panties aan. Dat zijn spatadels. Nee, papi. Ik was vandaag met de meisjes in de stad. Dan was nou uitverkoop. Verlepen met ons drieën door de city. Aan de zondagcenten dansen in de tas. Veel hadden niks om aan te doen, wil ik papa show. Toen zag het Jacob het best en Roermond best. Papa, kijk eens hier wat schoon. Is wat fijns om aan te doen. En luister chic, maak me graag kritiek. Papa, kijk eens hier wat schoon. Aan de Amspoort liepen we toen naar de statie. Leuke winkel, geen cent meer op de tas. De stadsbus en kapot wie omgehoord in uw show. Toen zag het Jacob het best en Roermond best. Papa, kijk eens hier wat schoon. Is wat fijns om aan te doen. En luister chic, maak me graag kritiek. Papa, kijk eens hier wat schoon. Kom eens even neben me zitten. En hij doet eens heel eventjes die lekker kunnige bultje doen. Want we zijn bezig met heel belangrijke zaken. Heer, verkloren oorlog aan Ethiopië. Met Rabauber erop! Geef ik nog kennis van de stad. Ieder hoog welgeboren farao Rabauber. Met Rabauber erop! En de Amstel is vanavond een beeld van op. Wie wil het veer nu oorlog gaan voeren tegen de Ethiopiërs? Als dat leger van ons bestaat uit een handje vol langharige, stifsnoevende Sanjazen. En dat, terwijl onze generaal op zijn vijfeltocht is en is
Sinai-woestijn met Mozes. Veer, hebben wij een probleem? Oh, nee. Veer hebben we een probleem, hè? Want straks, hè, dat ligt toch wel, hè, de keurlijke familie Varelo, hè? En dat blote reed aan de schuin van Palma de Mallorca, hè? Te wachten tot Veerjoe het ziekenhuis komen, hè? Nee, weet je wat? We moeten die Ethiopiërs de piep laten ruiken. Wat ben ik heel nodig? Die piepjes, die heurst toen niet. Maar die stinken. Die dingen zelfs. Ik zie het al helemaal voor mij. Het ganse Egyptische leger met de pantalon op de schenen. De komt richting Ethiopië. En op het commando, schiet, krijgen we een chemische tornado. Ik hoop toch niet dat de wind ziet rijdt. Hey, chemische oorlogsvoering is verboden bij het Rode Kruis. Veer, slukken het hoofd op. We betalen niet voor een niet-saljonen gezinsbijdrage. Kom beter, hol mich de ogenpriester. Voordat weer de goede God testen, kon vriendelijk verpesten, met kerkelijk gebieden dampen, goedgekeurd tegen neertrillingen en maagkrampen. Amen. Ik zie wat Geer niet ziet, tegen de Ethiopiërs hulp geen trapperende ziet, tegen de Ethiopiërs hulp alleen maar de rode kogel, of misschien de fretjes van Gerrit Vogel. Hup, Geer niet of aaks of geweer, dan hulp altijd de chapige van onze Pierre. Namen. Maak het dus niet voer, een grote of een kleine, bel of fax, Nico van Stenen, met zijn maatschappij kritisch
geleuter en politiek gezwam verlaat iedereen van de delen toe te trouw. Zwanger. Ik wil ook gerne nog wijzen op de opvolger van Johannes van Giezen, der ongegeneerd op de voorpagina van ons gezet poseerde met halfnaakse vrouwen uit een ballet, ondanks dit spelgedood van pauselijke krijg. Lieve vrouw, lief hoorder toe de kerkelijk aanrecht. Weet je ook eens kunt vragen en de zeker zal happen, is de snelle duur goed Bonfort dat kunnen stappen. Geen opbewerkelijk zoveel verstand van Greenback met woestijn zijn. Maar wacht, ik zie een kandidaat, die maakte een bijak en Sint-Jozef al heel goed paraat. Qua druk uit Pruisers die andere dag, gekleed met t-shirt, 7 in 1 slag. Maar wie hoort er nu ook alweer? Dat had je te maken met de Chinees. Guske, geef me de prijslezen van de Afro-Chinees. Goeiemorgen. Chop Joy. Koeieloek. Baby Pang Pang. Wie of Shanghune? Hallo, ik ben hier. Wat is nu alweer? Nu hoeven nu niet meer. Geen nog een keer. Dag weer. Wat was die nu weer? Hoor je wat der? Ben ik de tijdspiet? Ik ben ik. Nasi goreng. Nasi rames. Nasi rames, zo hoort hij hier. Trompetter, kan ik de Nasi rames onmiddellijk horen? Tegen Iederkriet en Guske, hartelijk bedankt voor ons voorwerk wat jullie vanavond voor ons geleverd hebben. Komt, nergens zitten, komt. En als dank wordt Erik vanavond geen schoolspoed zoeken uit mijn haar. En keer Guske van hem, steen een lekker flesje aan je korenkamer. Olé, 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 to jest nasi, onze nasi. Olé, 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 onze nasi komt aan. Met nasi voorop, staan we voor Kantona voor de kop. Heer, Parel, de veerde. Met geweldig voorop, gaat ze hier naar de kop. Beste Nasi Rames, we hebben zojuist van deze Iederkriet gehoord, wat des toe dat in Pruisers het sploot gespeeld. 7 in 1 slag, dat is toch al gek. Met een voetbaltrainer, die dreumt al wel eens van hem. En daarom, heer Parel, wat hadden de veerde. Nu is het genoeg, morgen is nog een avond. Ik heb nu al weer een stuk meer van. Beste Nasi Rames, weer hebben die grote komen. Om des toe de mens geschikte kerel is om dit erkenis te wassen. Du kennst dit aan. Du duist hem eventjes. Du eerste nu een aanvoerder van het revolverleider in strijd met die verdolde Ethiopiër. Ja, maar. En es dank Christus van mij. Een schitterende woning in heel Zuid. Met swimmingpool en gaas voor 3 kamelen. Ja, maar. En dan heeft Christus nog een volledig verzorgde 3-weeks
Nou ja, dan kan ik u niet meer zeggen. Als je het zo brengt. Ik heb altijd al carrière willen maken in het Koningshoes. Ik kan piano spelen. En de uurtjes staan ook al vrijwiet van mijn hut af. Generaal Massie, zeer benoemde genoeg tot nu je aanvuurder van ons gewaardeerleger tegen de Ethiopiërs. Alsjeblieft, kom, neben mij zitten, aanstaande schoonzoon. En nog eens naar binnen komen met een beetje cement, want we hebben honger. Trek je weer ons
Veer. Of veer. Veer moet in Zeubel's koninklijk herstrieken. Wanneer ze daarachter in de oorlog een pietje tegen zit, dan heb je er nog avond geen zin meer in, Brody. En daarom, generaal Nassi, heer ministers, en niet te vergeten, heer prachtige Bloebelgeil. Volg me, naar meneer Paul, vol zin en wellers. Of het anders wat ook leuk is. Postzegels aanbreken of
Weet je, hij moet vanavond naar hier. Mijn Nassie is gek op spelletjes. Ik zal voor hem koken, doen afwas en stoken. De Nassie door die gangen. Ik zal voor de boete zit honden, zeg boete. De Nassie door die gangen. Of Rita met Ria, met Wiske of Mia. De
Bels. Ik hoor een keer met de Valentijn de giet horen. Maar waarom zoiets? Als de gemeente Romeintje plan is met de dier om de vuurstad, dan hebben ze daar eerder jaar Venetië. Zo, en dan nu beginnen we met de verkoop van de slaven. Ik heb dit keer een prachtig stel slaven. Rechtstreeks van de boer. Hij voedt die biologisch dynamisch op. Dus wie mij geen slaven doet, ligt batterieën. Maar echte scharrelslaven. Doorbezinning producten. Verzeen van het GEMA-keurmerk. En goed gekeurd door de consumentenboei. Als eerste heb ik hier een slavin. Vers uit het nest. Ze is net bij de moeder weg. Oh, het kindje is raszuiver. Dus geen assenbakkerras. Nee. En het is leverkiener en kind goed waar. En kind is nog niet ventjes. Je krijgt er de saneringskaart voor de tandjes bieken doen. Kortom, een slavin met een heel grote toekomst. En een hoog inwilweer. Wim Heurig. Nee, dat hebben ze niet gedacht. Oh, meneer is een liefhebber. Ik weet het goed met u gemaakt. Geer kreeg van mij genoeg een origineel Persisch handgeknoopt tapijtje. Meer in Taiwan. Dat kunt u gebruiken als logeerbed, als batangdoek, als schwimmbox. En als ik het zo bekijk ook nog als hoorstel. Hoe doe ik die slavin maar? Durf je me de 10 zo over de strook? Of moet ik het voor u inpakken? Geen inpakken, dit is voor een cadeautje. Hé, Donker Joko, hebt u niets aardigs voor mij? Ik moet die jongslavin neer. Neem ik de ganse tijd die jongen die buurt niet voor de deur hangen. Oh, vroeg heb je het speciaals. Pas binnen van de eerste eigenaar. Er is met deze slavin voor alle beurten nog de graag geweest. En de specialiteit van de kindjes, dat het heel goed kind koken. Het allerbeste maakt de keizer. En, dat is genuus. Bij deze slavin kreeg hier een ganse van vaderbieken door. Getje van het getoederde. En begeert zich, kreeg hier van mij gratis en voor niks nog een vol automatisch afwasmachine bieken door. Ik verkoop die wel per kilo, want ik wil ook een keer miljonair werden. Hier pakken voor de meneer. Weet je, doe ik die prijskaartje staat en dan schreef ze me de puntje met BTW. Stoeko, joh, heb ze geen kerels meer? Ik moet de betalte nog van mijn veldhuis hebben en ik kan niet aan geschoold personeel komen. Oh, madame, je zit te laat. Ik had 10 slaven, maar die zijn allemaal in de vuurverkoop, hoedverkoop. Of opgekocht door Hans op de Tocht. Oh, wat jongen, ik ben hier niks te kussen. Beste Stoeko, joh. Veel zoeken een paar slagen voor bij ons op het dressoir. Ja, ik heb de foto van die moeder door de kelder. Dan blieven de muesbeek te wensen van de sokkergrotten. Voor u heb ik een ideale triootje. Nummer 1, speciaal voor meneer. Oh, het kind sigaretten draaien, het kind de kamelen wassen, het kind goed biljarten. Voor de rest zit het kind maar één feutje. De uiterste verkoopdatum is bekend verstreken. Nummer 2. Och, het eigenlijk vergeten de zonnebank op die hoek te zitten. Vandaar die bronzijke kleur. Maar voor de rest is het een schitterende hulp in huis. Kan koken, kan afwassen, kan de was doen, stof vegen. Maar dan blijft dan voor mij niks meer te doen. Nummer 3. Ja, wie moet je dat zeggen? Nummer 3, dat kan eigenlijk niks. Maar het is misschien leuk voor de katten om mee te spelen. Nou, dat is niet waar. Alle 3. Zit er eigenlijk garantie op die slaven van mij? Maar zeker mevrouw, doe dat ook. Zo, dat waren de slaven van deze week. De volgende week kreeg ik nog nu binnen. Een echte hamspartie, hè?
dan toch ongeveer? Och joh. En een overtollige oranjerie-directeur. De 2 echte, laatste Remunse handbeleidjes. Joh, alleen maar te gebroken als wijnbol. En een stoetje, eine tevreden winkelier. Ik had de ganse tijd gooiskaarten, alleen die van Cleopatra, ja, die waren beter. Ach, schat, nu vergeet toch dat stukje vaak. Ik ga nog eens lekker de frunseltjes onder de uisjes wegmasseren. Dan streek ik zich dat snuitje in met oil of olaas. En daarna verwin ik die rug en die buikje met Nivea crème. Wie vindt u dat? En thuis dat dan allemaal met die zachte handjes van dicht. En doe men zeker dat ik gek ben. Eerst bewerk ik dat gezicht met een mattenklapper. Yes! Daarna die werk met een degel. Yes! En het fine werk doe ik met zo'n openbalknappel. Yes! Eerst belast doe ik de hemel op aard. Gooi je berg, et cetera. En dan geest u met die opera en heurslavinnen zogenaamd de ganse dag scrabbelen. Loester, dat heb ik in het belang van het vaderland moeten doen. En natuurlijk ook voor dich. Wat meenst u wat dat te veel voor een leven krijgen na de oorlog? Hey, wat meenst u? Een groot huis, een schoon vakantie, een gans roedel kamelen en nooit meer werken.
nooit meer. Maar die play-opera dan, hè? Hebst u vergeten, dat u de Leopard-tank als vrouw is? Ja. Ja, daar heb ik me maar op bedacht. Kijk, ik heb de farao voor zijn naamsdag een abonnement gegeven op de story, ja. Kijk, en als hij dan doorleust wie het met de huwelijkstroe in de Europese koningshoezer is gesteld, dan bedenkt hij zich misschien nog een paar keer. Ach, Nassi, dat vind ik nu zo schoon aan dich, ja. Voor alle oplossingen hebst u een probleem. Nassi, ik bewonder dich. Du, mijn grote held. Trouwens, mijn vriendinnen zeggen dat ze gaan weg hebben van Arnold Schwarzenegger. In het vloer, ja. Nou, dat is gar niet zo, want mijn moeder die zei dat ik als kind al leek op een kruising tussen Anton Geesing en Erika Scherpstra. Zeg, schat. Ja? Doet dich ook warm aan daar in de Jopie, hoor. Ja. Want dan kan het s'nachts stuks heel nut trekken. Ja. Ja? Ja. Schat. Ja? Kijk. Kijk. Dit heb ik zelf voor dich genaaid. Dat liep hem wel gepunnik. Dat is genaaid. Zeg, luister eens. Napoleon, hè, die had een rood hemd aan. Ja. Weet u waarom, hè? Nee. Dan zocht me niet hoe er geraakt was. Waarom kreeg ik eigenlijk een bruin onderbox? Doe mijns toch niet dat ik de box vol... Shit. Doe mijns toch niet dat ik de box vol zie als ik voor die neuzelige op hier sta, hè? Nee, schat. Ik bedoel het toch alleen maar goed. Ik wil dat ze onbeschadigd terugkomt. Ja. Schat. Ja? Belt ze mij ook of ze goed is aangekomen. Ja. En wie het weer daar is. Ja. En of de reis niet al te vermoeiend vindt. Ja. Schat. Ja? Hier heb zijn telefoonkaart. Door dich wel aan.
Boe! Boe! Alleen een strees. Cochon? Cochon? Nee, alleen op der Tag der Deutschen Einheit. Chèvre. Chèvringen? Nee. Nee. Koortje rooien, dat nummer 4, Schwarma. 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 Pak die hele Schwarma. Pak die hele Schwarma met de grondstof. Is een lekkere stinker. Is een lekkere stinker. Die hele wat kunt ze goed van een blozen. Kunt ze goed van een blozen. De ganse week. De ganse week. De ganse week. Broodje Schwarma. Lekkere Schwarma. Broodje Schwarma. Lekkere Schwarma. Pak die ook en te drinken. Pak die ook en te drinken van die bedot. Het is heerlijk en koffie. Heb ze heerlijk en koffie. Er is er niks. Er is wel in de soep. Er is wel in de soep. Er is te vies. Er is te vies. Er is te vies. Ja, koffie. Lekkere Schwarma. Ja, koffie. Lekkere Schwarma. Oh, pizza, pizza. Nee, pizza. Tantelita. Idiota. Pizza. Pak die gele Schwarma. Pak die gele Schwarma met de grondstof. Geef ze lekkere schinken. Geef ze lekkere schinken. Die ene box kunt ze goed van een blazen. Kunt ze goed van een blazen. De ganse week. De ganse week. De ganse week. Broodje Schwarma. Lekkere Schwarma. Broodje Schwarma. Lekkere Schwarma. Pak die ook en te drinken. Pak die ook en te drinken van die box. Heb ze heerlijk en koffie. Heb ze heerlijk en koffie. Er is er niks. Er is wel niet de soep. Er is wel niet de soep. Er is te vies. Er is te vies. Er is te vies. Ja, koffie. Lekkere Schwarma. Ja, koffie. Lekkere Schwarma. Ja, koffie. Broodje koffie. Koffiebroodje. Nee. Schwarma. Schwarma. Oh. Moet niet keuken! Dat recept is geheim! Top secret! Oh, shawarma! Delicatesse! Zeer kopen recept pour Gallia. Jojo, lekker, lekker. Nee, dat is niet te koop. Dat blieft Egyptisch, Israëlisch, Pakistaans. Hebben we nodig voor de oorlog tegen Ethiopië. Raak sterk en door de nood valt zo'n gans leger op. Oorlog? Oorlog? Qu'est-ce que c'est? Oui. Guerre! Geer. Toekes! Spannes! Guerre? Oorlog? Waar zijn die het Romeinen? Waar? Even met busselen. Waar? Allez. Rustig, cher ami. J'ai une idée. Ici, liquide, magique, top secret van Gallia. Jo, lekker, drink het over. Calme. Monsieur Tokuyo, ici, liquide, magique, toverdrank. Maakt tout à l'heure iedereen très fort, zeer scherp, non-combattant, niet de persoon, publiek, ici, voilà. Lekker. Kalm. Un peu de pitié, ma vie. Waar zijn die het Romeinen? Waar? Even met koekeren. Waar? Ja, jongens, de Romeinen. Avez-vous un stand? Ou un stuk isère? Ou un stuk oud? Très fort. Hier, blauw, Oh! Alsjeblieft.
Vul het overal. Oh, s'il vous plaît. Premier le recept, hè? Jongen, alsjeblieft. Oh. Geen koeien. Jo, maar... Wat staat die op? Dat kan ik niet lezen. Graag, jong. En dan is de gebroeksaanwijzing. Kluppelen, triekjes. Jongen, dat kan ik niet lezen. Dat zie ik hier ook liever. Rare jongens, die Egyptenaren. Pas de problème, monsieur Tokoyo. C'est ça, Kalish. Mais nous allons avec vous mettre om des liquides magiques te démontrer in la guerre. Aangenomen, jong. Dat geeft er van mij goed een zwaar met thermokaart met. En een hoop geel met. En dan lees je die gebroeksaanwijzing voor. Bon. Zeg, een raar leger dat die niet lezen kunnen. Oui, quels. Kom jong. Zeg maar gaat deur. Ben ik blij dat hij eindelijk zijn oorlog gaat trekken. Kan ik toezems gaan poetsen? Ach, toe optimist. Voor hetzelfde geld brengen ze om dich morgen alweer terug. Tussen weer pleinskes. Krijg ik dan eindelijk dat Zwitserleven gevoel? Ja, zo ongeveer. En de geest toe zeker bij je in de tempel tegen onze leveneerke. Zo van, onze leveneerke, foutje, bedankt.
heb ik nog een verwijskaart gevraagd voor dokter Soens. Och ja, dat is ook zo zijn voordelen. Wie meent ze dat? Den kom je mensen van mij te lang cremeren. Zet ik een doos op een shop. Nee, met een botermanneke. Oh, dat liet je me zo. Als ze waren toen nog een beetje biedig. Dat is hem zeker in een Dallas blauw versje. Doe beschik, de kinderen in de zijlijven moet er eigenlijk werken. Toen heb ze het goed. Mine kinderen klets leeft nog. Wat? Wist u dat al heel zeker? Dat weet ik heel zeker. Dat is namelijk een echte CDA. En die weet overal de weg. En die heeft connecties met die boven. En de een handje weet niet wat de ander duidt. Nou, ik zal het niet leuk vinden als ik mijn Kobus ieder jaar met de Allerheiligen een putje chrysanten moest brengen op het graf van de onbekende soldaat. Veel willen namelijk ons gezin vast gaan uitbreiden. Hoe had zij dag? En de cavia. Waterschildpadjes. Goudvaskes. Zit je dat nog niet? Ja, ik ben een verwachting. Wie dan al? Nou, toch al even denken. Wat waren we weer na de zomer? Toch al een jaar of 3. Dat klinkt je te lachen. Dus ga goed niet om te lachen. De schops geklaagd. Bleef opa geen ene keer van zijn leven door de kiel. En wat gebeurt nog? De baby komt aandrijven in een mandje. En ik, een gewone Egyptische hoesvrouw, Tony op de kans 3 jaar. Maar mensen dat ik een kindje kreeg. Nou, luister eens naar mij, mijn leveke. Kindjes Christen niet door hier en de Niel te wachten tot het water breekt. Nee, luister. Du hebt meeldruitjes. En du hebt stampertjes. En als op een gegeven moment doe met die meeldruitjes. En die Kobus met zijn stampertje.
We hebben een briefje van de dokter. We mogen niet te lang in de zon liggen. En we moeten heel veel vocht innemen. Gaat in het terras beginnen. Hier stel ik je overlieve bakbomen. Die mag aan en rap naar de blijf. En rap. Aida, Aida. Ik heb me toch net in een fax gekregen. Uit Ethiopië. En nu maar schrift te jong. Wacht even, de nieuwe bril opzetten. Namens gekregen. Een beetje kippen. Allerliefste playopera. Dat niet, ja. Het einde is nabij. Stop. Ik voel het aan mijn water. Stop. Ik kan elk moment getroffen worden, want die Ethiopiërs zijn veel sterker. Stop. Door een groene... Ja, en verder kan ik hem niet lezen, want hij zit helemaal vol met bloedvlekken. Oh, het is wel goed met biotech. Hij is dood! Hartstikke dood! Ik ben bang voor wel, ja. Hast du mich lassen stehen? In het begin was ik zo verliefd op dich, mijn schat. Ik had het gevoel dat du mich alleen maar had. Vertel mij hoe eens wie was het toen dit besloot. Is zal misschien zijn, dan wel is het goed. Vertel mich nur ins Wort, was der Bios da steht, mir fort. Doch hab ich, dass du noch altijd von mir blieb Schatze bort. Wachten soll ich al door het misschien zet lang. Du warst der Kerl, wo ich so normal lag.
onderdanen. Wie te veel tijdens ons wintersportvakantie op de Linsberg heurde, ten onze generaal Nassi, onze angstgegner, Ethiopië, in de pan had gehakt, zijn we onmiddellijk teruggekomen op de Goeds. Generaal Nassi, heer zijn het idool van Egypte. Geer wil toes tussen de bibelantisch hol, tussen de onsterfelijke herden, Naap Inkamp en Marco van Basten. Nu werd het tijd om u te belonen. En Pierre, waar heeft er verdiend? Op de eerste plaats een schitterende, driedelige pannenset van het merk Tuppersware. Door Triché, een super deluxe ladieschief voor superzachte uitzokjes, outige broeken om geschummelde boterhammetjes te scheren. En dan, aangeboden door de bekende firma Zwaanheuvel, een tandem met 3 versnellingen, een aanhanger en een airbag. En een 32-delige CD-verzameling met alle aria's van Tjukke van Mooren. En als hoofdprijs een levenslang verblijf in de arm van de knapste vrouw van Egypte, Cleopatra! Zet uit die keurig vader heeft door het school. Die twee, die zijn gemaakt voor de levensbrief. Charlie, kom nog in die kelders en schoon nu van allen aan. Gans Egypte en Pies!
om met te gaan naar mijn sportzalen. Hoe dat het weer betreft, nog één keer verder zullen doen. Wat bedoelt weer met 4? Of 4? 4. I was walking down by the river, feeling very sad inside. And all at once I saw in the sky that little white cloud that cried. He told me that he was very lonesome. Nobody cared, or he lived or died. He suffered the suffer of loving that little white cloud that cried. Ik heb de persen, verdomme de duur vervallen. Ik heb de persen, het personeel toch niet, brengen mich het vet, wat nergens opstelt. En een bak met chappie, wat heb ik daar nu aan? Een erpelensoepje, hij dat bij mich vandaan. Ik maakte het bunch, maar ik ben toch nog lang geen hond. Wie de rotte krotkop, doet mich de bak eens vol. Het doet niks beter, dat is mich toch te dol. Wie kan ik de griepen en pakken bij de beut? Wie kan ik de griepen zodat ze dromen leuk? Eens zo'n gevangenis en nog veel meer. Ik vind het spinnen. En ik ga je afslassen, ik zing dan weer. Zo hebben we het maar. Hoeren! Wie ben je, jongen? Wie ben je, man? Zo. Ik en meneer directeur zien hier over je plaats. Hele bagger. Zet je klommen met vrouwen en zo. Die, meneer directeur. Wij hier schitterende baas hier. Hier kom ik aan de beurt. Answer me, Lord above, just what sin have I been guilty of? Tell me how I came to lose my life. Please answer me, oh Lord. We moeten de hoven van die boven. Denk dat ik toch in hel ga je willen zeggen graag. Wie is God in these handjes? Richtig een drankje, dan weer ze wel nog. Deze foto is verschrikkelijk schoon. Doe even een foto van mij gedaan. Doe even een foto van mij gedaan. Maar dan moet ik aan je willen zeggen graag. If ever the devil was born without a pair of horns, it was you, Jezebel, it was you. Would be better had I never known lovers such as you, forsaken dreams ago, for the silent call of your own, Jezebel. If ever the devil's plan was made to torment me, night and day, every way. Wie werd ik gezongen? Hoe, jij dat moet je weten. Zo. Heb je zin, dat kan ik. Hoor je wat te zeggen, dan weer schoentjes beter dan ze doen. Ja. Jongen. Ja, weer hoogtijd. Weer hoogtijd. Maar zal ik je schat vertellen? Voordat ik nu 3 dag. Vergeet even windjes weer te zingen.
Wat is? Ik ben nu onder de sloep stieren, dat heb je in te zingen, let op. 1, 2, half 3. 5 minuten voor 3. Dit zal ik toch niet in de steek worden. Ik heb proberen. De ganse dag met die mannen hier. Leuk, is klopt van wel. Maar, ik had toch een lampje bij me, wat? Ja hoor. Hoe is dat lampje gebleven? Hoe is dat lampje dan? Hoe is dat dan? Es kommt der Frühling der Künden. Ik kan mijn lampje niet vinden. Ha! Dat is dat. Weggeduwd had ze dit, hè? Maar lach maar even niet. Zo klein, hè? En zo slim, hè? En ze weten er eigenlijk of ik zo niet de batterie roept. Jo, maar je hoeft niet dat ik weer zo liggen. Weet je wat? Zie je een fijn plekje? En de kun vanaf zo geven en dan doen we zelfs mee. Ik ga geloven. Nee, goed doen. Laat moet voor het sparen van het milieu. Schlafe, mein Prinzchen, schlaf ein. Schlaf ein, schlaf ein. Nassie, du musst nicht helpen. Ik kan die vader niet zomaar aan zijn lot overlaten. Ja, en doe mij zeker dat ik een pan losse. Lopen, ik ga toch niet in schitterende carrière, 4-3, op het spel zitten. Voor de raden van Winkes, voor de niet pannen. Nu denk eens ene keer, ogens even aan mij, ja? Ja, ik doe een godganselijke dag. Ik denk wie dit onder het eten denk ik aan dit. Wie het fruitshoppen, wie het speetshoppen aan de borrel in de café. Ik denk nog aan dit als ik met Cleopatra en Ketettenbummel. Maar als toen mijn vader hulps ontsnappen, dan vluchten we naar Ethiopië. En dan kunt ze ook kunnen weren. Als ze tenminste met mij trouwt. Ja, en als de vader hoe dat hoort, wat mensen wat hij ervan zegt, gek. Dit geeft me minstens 2 weken veel water met aftrek van vurenrest, joh. Schak nu dodens even serieus. Kom eens, nu stel dich eens voor. Du koning van Ethiopië. Ethiopië is veel properder als Egypte. De stromen zijn er heel zuiver. Het water is heel klaar. Geen bruisen. Du mocht op het tijd in de fut. Ja, du krijgt in het 13e maand. Du rietske meer van de zaak en die reiskosten werden dich vergoed. Nou. Krijg ik dan ook gemeen telefoon? Ja, gemeen. Ik help je. Pak die sleutel. Duurt dan niet.
denkt je nou niet, volk? Want die kom ik veroordelen. Onmiddellijk maar in de zijde schiet tot de krokodillendood. Nee, pap. Nee, pap. Maro, er is Amnesty International aan de telefoon. Wir sind nicht gut. Genoeg hier, volk, kom eens naar. Gerrit was vaderland verrooien. En daarom kreeg hij de allerhoogste straf die ik heb. En er is een idee? Ja, ik. Ophangen, dat is het allergoedkoopste. En dan kom je beleid krammen van een stuk touw op. Spot op de rest ook wel. Nee, dat is niks. Geef je allebei een Big Mac, dat overleeft niemand. Nou, dat sterven van jullie twee. Dat gaat me veel te vlot. Dat moet lekker lang duren. Papi, laat ze levendig inmetselen. Oh, dat ligt me geen goed idee, zeg. Maar dan ga ik wel naar boven en op en een steen moet zoeken. Zal ik die eens gaan vertellen? Ik deed jongen Oranje een moord voor een band Palestijnse boodavelen met uitjes. Ik was met een spaar al tevreden. Hé, hallo. Ja. Vul je al gehad? Ja. Wat? Vul me het slapjes. Ja, dat is de overgang. Mensen, ik kan mich de handbie nog niet meer bewegen. Die eindjes bedenkt, die hebben ze wel eens nog nooit eens laten wapperen. Loester, als ik hier met bij me had, snee ik me hier ter plekke de polsen door. Oh ja? En hoe had ik hier nu zoveel pleisters gedaan? Hallo! Och nee, hè. Daar komen de fruitdruifjes. Luister eens. Wie hebben u het metgebracht? Zeker een stokbrood binnen de betelen.
Duitsland enne. Heb je nu helemaal de hersens en zweren? Mijn lieve deugd. Veel zitten zich hier in de baaiers vast. Komen die niet met de tuinslang aan? Bij mensen daarvoor gezien die kameel wordt van afgepeuten. Wat is het? Nee. Dit is geen tuinslang voor de gamma. Nee, dit is een echte boa constrictor van de Wienweg. Hele wind aan de geest van het paradijs. Ja. Oh, wat een praktisch cadeau. Ik wist wel dat ik van die 2 maanden kon. Ja. Zeg je kutje? Ja. Oh, dat schijnt niet. Hey, hallo. Kwetsboemen. Als we daar het chauffeurneel zit, is dat niet makkelijk. Jongen. Hey, wie de Simple Minds hebben ze nog een voorzitter nodig van de fanclub. Nee, dikke luiven. Ja. Hey, Roester eens hier even. Wat moeten we weer met die Duitsland? Alweer soms. Ik lust geen Duitsland. Ja, gewoon hè? Ja. Tot ziens. Ja. Hoi je wel. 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 Wir zeggen hier alleen. Hoi je wel. Hoe staan die spelen het niet op? Dan weet ze dat. Nee, stommerik, dat is niet om op te eten. We laten ons bieten door dat beest. Hoeven we niet zo lang te liggen, zijn we zo dood. Oh, dan laten ze dat maar nu direct doen, hoor. Want als dit kwartje is afgelopen, wil ik nu bij Henk wel nog een kumpje moesje gaan eten. Ja, doe maar eerst. Dan gaat ze de mensen zeggen wie dat is. En de dieke, hè? Daar zijn de kabeutjes. Wie dit? Nu doe. Ah, gat me, ja!
laatste avond is het gebruik dat de vorst van de uil iedereen bedankt die metwerkt aan de bonteavond. Maar het was de wens van de prins om het zelf te mogen doen. En het woord is nu stadsprins Ton de Tweede voor u. Dank u. Dank u voor de eer dat ik de artiesten van de Bonteavond moet bedanken. Ik doe het heel erg graag. De Bonteavond heb ik gehoord van Bibi, die werd gemaakt voor de prins. Dus het is een eer, laat ik het zo zeggen. Ik ben heel druk met oefenen geweest. De mensen oefenen al een mooie, elke donderdagavond en nog meer dagen. Het vastelavond is, de Bonteavond is voor de prins eigenlijk een beetje het begin van de echte vastelavond. Want dan gaat het echt pas helemaal rondje. En dat ik de prins ben, de heel veel met muziek van doen heeft en zelf liedjes schreef. En teksten, ja. Hebben we weer vandaag nog, het is nog warm van de pers, voor alle mensen van de Bonteavond een liedje gemaakt. En dat gaan we Geer nu voor zingen. Ik zeg bedankt voor deze avond, de Bonteavond. Nu begint de vastelavond. Dank aan alle spelers, muziek en ook het ballet. Het spel is echt leuk, speeltjes en de DC, het geluid. Pleonora, Nassi en Aida en ook de Mickey-kuil. Donderdagavond was repetitie bij ons jet. Toen was iets een feest onder dan de laat in bed, danken voor de avond, de Bonteavond. Nu begint de vastelavond. Dank aan alle spelers, muziek en ook het ballet. Het spel is echt net, speeltjes en de dictie, het geluid. Pleonora, Nassi en Aida en ook de Mickey-kuil. Ik zeg nu dank aan al de mensen, bedankt, het was echt uniek. Hartelijk dank voor de mogelijkheid. Mogen ik dan ter onderstreping van uw woord nog een paar mensen naar voren hebben? En dat is het schriefmeetje van deze avond, Suzanne Franke. Achter de knipsoort Willy Herema. Willy. Werden ineengedraaid door Ton Speetjes en Ton Bierboom. Hij heeft zich nog niet afgesminkt, denk ik, als de vos. Wat? Dit is Pipep. Op de laatste avond nemen we vragen een paar mensen uit dit grote ensemble, wat ieder jaar al wijzigt om een orde van de uil te krijgen. Als dank voor de uil, voor al die artiesten en als dank voor het feit dat ze meedoen zo lang. En de prins heeft dat zojuist onderstreept. Dit was de 22e Bonteavond van de uil in de Oranjerie. We zijn begonnen in 1973, een week nadat de koningin het had geopend. En voor zijn 1 jaar de Oranjerie ontrouw geweest
in het jaar 1992 toen we zelf een paviljoen hadden aan de Maashaven. 22 jaar in dit huis is een traditie die niet kapot kan. Meneer Polman van der Valk is vanochtend hier. Ik hoop dat Gerard ook goed. Goed, Bibi. Doe we zijn van die dragende krachten. Ik vind je ook dat ze alleen applaus begrijpen. De regisseur van deze avond. Ik zal dan ook de artiesten een paar mensen naar voren willen halen. Ik begin met een meisje dat hij furoren maakte als nacht in de bonte oven het gevoel en de ganse oven aan eensprong. En dan nog in het koor van de bonte oven allerhande rollen heeft gehad, net als vanavond. Hanneke Doverman kreeg het terug van Vlaamse vanEur. Salut. En toen blijft even hier staan. We hadden ook naar voren een zoon van iemand die legendarisch was in de uil. Een jong die ook nog bijvoorbeeld in de messieurs zijn sporen verdient en de adjudant was van een van de grote prinsen van de uil. Vanavond had er... Zo is het, die weten dat dan onmiddellijk. Kusjes mens! Doe eerst vanavond redder van de uur! En dan twee man die eigenlijk bijeenhoren, alhoewel ze in de orde van de uur toch een stapje verschillend zijn. De teksten die ze spreken zijn niet lang, maar wel diep. En ze doen nog geen met aan de bonteavond. Piet Stiphout werd vanavond redder van de uur. En lijkt je lopen officier van de uur. Dus redder van de uur. Officier van de uur, sorry. En ik kreeg van u de medaille voor deze gedecoreerde van de uur. Uit dit hele gezelschap om onze dank namens de uur te onderstrepen. Zelfkwaadvlieg waren niet alleen artiesten in deze bonte over, maar een hele hoop attributen gemaakt. Kom naar voren. Samen met Jan Hopstaken en ook onze dirigent. Ja, daar moest ik wel gaan zitten, Jan Vossen, maar kom eens uit de bak naar voren op de bühne, want zo hoort zich dat ook bij een echte opera. We wachten even, maar we gaan rustig hierdoor.
want dat zijn mensen waar voor 1 jaar op kunnen vertrouwen, die oftewel voor op de bühne of achter op de bühne meedoen. Kennen u Geert vanavond het Kreuz van Verdiensten van de Uil. Als dank daarvoor en in de hoop dat het voor u een stimulans moet zijn om nog heel veel jaren met ons door te gaan. Dat is lastig ook, wil Geert deze mensen het Kreuz van Verdiensten van de Uil ophangen. Maar ook dames. En nu het gezelschap van dames, nee, je moet blijven staan. Heren. Hier is Jan, de dirigent, Jan Vossen. Zag toch afelijk. Je moet ook blijven staan. Ja, maar lukt die stad? Ik zag, er zijn ook dames op de bühne voor willen geven, het koor van dames Rietje Vossen naar voren hebben. Want die zullen voor Geer vanavond voor al die jaren dat ze in de Bontjeavond optreedt, willen benoemen tot ridder van de Uil. Rietje! De vorst heeft het voorrecht om een huishouden te mogen voeren die er van tijd tot tijd uitreikt aan mensen die zich volgens de vorst verdienstelijk hebben gemaakt voor de vastelavond in Lemun. En we hebben immers op die bühne staan die Dukker in een hoofdrol het geacteerd. Maar dit jaar misschien een beetje op de tweede plek. Maar ze heeft wel met haar zang en het Lemuns repertoire een paar prachtige nummers toegevoegd. De huishouden van de vorst gaat vanavond naar Mirjam Jorens. Bedanken voor alle artiesten. Vanavond een hoge delegatie in dit huis van de samenwerkende Limburgse vastelavondsverenigingen. Hun secretaris Beer Leurs en bestuurslid Marcel Brands. De Prinsgeval zal haar van de buitenmars naar de bühne begeleiden. Een delegatie van het bestuur van de samenwerkende Limburgse vastelavondsverenigingen. Secretaris, u allemaal bekend als zijn eigen Beer Leurs. Vastnaat, stadsprins Tom de Tweede, Ule en Ulinne, vastelavondsvriend. Gij zijn hierheen gekomen vanavond om hier achter de présence te geven namens de samenwerkende Limburgse vastelavondsverenigingen. Morgen hebben al deze mensen dit klaargemaakt wat ze vanavond hier voor u op het podium hebben gebracht. Ook daar zijn altijd
mensen die zich bijzonder onderscheiden en zich daar ook maanden voor inzetten. En voor een van die mensen, daar zal ik gerne voor willen hebben. En hier kunt het bewijzen of die hommage bij de juiste man terecht is gekomen. Mogen ik alsjeblieft daarvoor Tom Speetjes. Tom, het applaus, dat zegt al genoeg. Toen ze in 1984 stadsprins van Remun was, had ze nooit gedacht dat ze vanavond hier op het podium zou staan tegenover de prins Tom II. Dat is nu eenmaal zo gelopen. Tom, ik geloof dat toen al die jaren, die stond ik voor Remun, voor de vastenavond en voor de uur in het gezet, werkelijk niet te evenaren. En ik dacht ook dat het voorstel van het bestuur van de uur bij de juiste man terecht is gekomen en dat 40 jaar vanavond willen onderscheiden met de hoogste orde die 4 daarvoor kennen, de orde van verdiensten van de SLV. Mogen ik Marcel verzoeken dit hiermee te onderscheiden. Het hoort nu eenmaal bij het protocol van het SLV als veer zo'n onderscheiding uitreiken dat veer samen één couplet van het Limburgs volkslied zingen ter dank namens onze Limburgse vastenavond. Weer van de bühne af, die zoals Geert toekomt, speciaal voor ons. De prins heeft iedereen bedankt. Ik hoef er weinig aan toe te voegen. Ik zou nog een speciaal applaus willen vragen voor het schitterende orkest van vanavond. De Symfonie van Remun, onder leiding van Jan Vossen. Slot van deze avond en onze stadsprins Tom II, die u allemaal van een dreuvige stemming terug zal brengen in een beetje hemels gevoel. Maar dat brengt u nog zelf. Stadsprins Tom II van de uur. Wat was het door een dreuvig beurtspiel? Ja, ze laat ze ook gedaan. Ik heb ze 4 keer zien sterven. En ze leven nog. Om mich nu een beetje in een stemming te brengen van dadelijk gaan we naar boven, wil ik u heel graag aanbieden de dans van mijn damesgarde.
ga beuken van het lachen. Nou. Wil ik u heel graag uitnodigen boven in het foyer voor de koffietafel. En daar zal er voor u allemaal de hemel opengaan. In deze tijd van de recessie werd de landbouw een processie. De bestoel en het vuurhal, als prins met veren op het kool. Mest die nog zien de rond vanuit, wie het ziet nog, zo het samen. Gouden meisjes zien ons nonnen, vastgeloven is begonnen. Ik zeg één, ik zeg twee, ik zeg drie, ik zeg drie dagen. Ik zeg drie dagen. Jo, met die dag vervult de mees, als het vaste loven is. Kerk zo bid nu ons gevier, gewicht dat wordt op de wc. En absolutie wil dan door de herder aan de dag. Van hand tot hand jij nooit beheer, 3 dagen lang is nog plezier hier. Ik zeg één, ik zeg twee, ik zeg drie, ik zeg drie dagen. Ik zeg drie dagen. Ik zeg het nu, jouw beste Ruby, dit gevoel is ons niet nu. Kerken sluift het zo'n festijn, het liep toch allemaal opeen. En zin is 3 dagen straks voorbij, kom weer samen, zie je zie. Leven is het weer, maar uit de hemel op is neer. Ik zeg één, ik zeg twee, ik zeg drie, ik zeg drie dagen. Ik zeg drie dagen. Ik zeg 3 dagen. Ik zeg 3 dagen.
Dat is altijd geen angst, maar nu hebben we gelukkig namelijk gaat terug. Want je hebt dit nummer nu al zo duks gezongen, maar ook zo duks uitgegeven. Het is een goeie CD geworden van de Prins.